Zo'n 100 vrijwilligers bij de Joet in Lippenhuizen uitgezet met het snoeien van fruitbjemmen op Frieske hiermen en hoven. De Heegstambrigade, zat de groep neemt wordt, zorgt er onder leiding van Landschapsbeheer Friesland al 3 jaar hiervoor dat de fruitbjemmen in Friesland zoen blijven en vrucht dragen. We kunnen heel veel verlengen als de mensen de bjemmen voorkomen laten. En ik zou hier naar onderwijs, ik wil denk, goh, je meent die bjemmen hier noord snoeien maken. En dan smiet ik even een folderke door de brief bij de mensen. En dan krijg ik letter via landschapsbeheer krijg ik het folderke op een mail we binnen. En dan melden ze hun aan van je kan wel even komen om de bjemmen te snoeien. En dat kost het natuurlijk wat, maar dat is net iets raar omdat wij al hier vrijwilligers zijn. De leden van de Heegstambrigade hebben alle jaar cursussen achter de rug, want snoeien is wel een vak. Maar als het goed dien wordt, smiet het ek wat op. Het is heel belangrijk voor het landschap van je hoort de hoven in staan en het staat op zijn hier van een boerenplaats. Het is natuurlijk prachtig dat er een paar mooie oude appel of paardenbjem op die staan.